Goedemorgen, Alexander Geers. Ik ben lijsttrekker van Burgerbelangen Kerkrade. En in het dagelijks leven actief als wethouder en local burgemeester. Ook namens Burgerbelangen Kerkrade in de gemeente Kerkrade. En we hebben de afgelopen 4 jaar heel veel gedaan. En wie zijn wij? Misschien daarmee beginnen. We zijn Burgerbelangen Kerkrade. Dat is een partij voor iedereen. Een partij van 50 mensen, van jong tot oud, van heel ervaren bestuurders, maar ook van nieuwkomers. En eigenlijk wat we daarmee willen, is de hele samenleving vertegenwoordigen en daar ook voor zijn. En belangrijk voor ons is eigenlijk dat we geen partij zijn van grote woorden, maar meer ons eigenlijk richten op tastbare resultaten. En dat hebben we ook de laatste jaren laten zien. En waar heb ik het dan over? Een van onze topfocussen ligt eigenlijk altijd op het maken van wijken. En als we dan naar die wijken kijken, is dan weer een heel mooi voorbeeld het Rodukerveld. Mensen die uit Kerkrade komen, kennen die wijk natuurlijk heel goed. Ontstaan rondom de mijntijd en een florerende volkswijk die bloeide. En in de loop der jaren is die eigenlijk een beetje in verval geraakt. Een groot probleem, systematisch ook, onderaan heel veel lijstjes. En daar hebben we de afgelopen jaren echt aanzienlijk in geïnvesteerd. Als je naar dat gebied kijkt, is daar met partners samen 125 miljoen geïnvesteerd. En waar heb ik het dan over? Heel veel nieuwe woningen. Dus die zie je nu ook uit de grond komen. De eerste mensen wonen er al zelfs. En de komende jaren gaan we daar nog sterker op inzetten. Maar naast al die woningen maak je daar ook een hele wijk waarin je nieuw groen creëert, plekken voor kinderen en ook waar mensen veilig zijn. Uiteindelijk geloven wij erin dat leefbare wijken een totaal zijn van wonen, groen, bewegen, maar ook veiligheid. Dat zijn eigenlijk, dat is een aspect daarin. Misschien een bruggetje naar het aspect wonen. Ik ben zelf wethouder, verantwoordelijk voor wonen. En we hebben de afgelopen jaren eigenlijk bijna in iedere wijk nieuwe woningen gecreëerd. En als je over straat loopt, nu ook in deze campagnetijd, dan hoor je heel vaak van mensen van, ik ben op zoek naar een huis. Ik sta al zo lang ingeschreven, wanneer gebeurt daar iets? En als ik dan kijk waarin we het fundament hebben gelegd op dit vlak, dan komen er de komende jaren mooie dingen aan. En dan gaan we minimaal 1300 woningen bouwen tot 2030. En misschien nog iets ambitieuzer, 1500. Maar goed, we vertellen overal 1300 omdat we geen grote woorden willen doen, maar tastbare resultaten. En dat gaan burgers ook echt merken. Een ander aspect wat ook echt in die wijk hoort, dat zijn jongeren. Als je dan terugkijkt, wat hebben we op dat vlak gedaan de afgelopen jaren, dan is een heel belangrijk resultaat op dat gebied Martin Buber. We hebben heel lang geen voortgezet onderwijs meer gehad. En dat is eigenlijk catastrofaal voor een stad van bijna 50.000 inwoners. Dus we zijn ook heel blij dat ook onder leiding van mijn collega Joost Slange eindelijk weer voortgezet onderwijs terug is. Maar naast het voortgezet onderwijs hebben we ook sterk geïnvesteerd in het basisonderwijs. Een mooi voorbeeld daarvan is dan weer het IKC in Eigelshoven. Een prachtige nieuwe school voor de wijk, waar jongeren en kinderen natuurlijk een mooie plek vinden. En een ander vervolg daarvan op dat vlak is ook het IKC in het centrum. Daar hebben we een paar weken geleden kenbaar gemaakt dat we daarmee in de slag gaan. En dat zal de komende 4 jaar ook heel tastbaar voor mensen gaan worden. En kijk, heb ik het gehad over jeugd, heb ik het gehad over wonen en heb ik het gehad over die leefbare wijken. En een aspect wat daar dan ook nog bij komt kijken is de Parkstadwet. Er is natuurlijk in heel veel plekken in Parkstad aangenomen. En dat is wel een resultaat waar we heel trots op zijn. Want als je naar die wijken kijkt, dan zie je dat die leefbaarheid onder druk staat. En wij vinden dat je dat hard moet aanpakken. En er wordt heel vaak geroepen, BOA's zijn de oplossing. Maar dat zijn het niet. Het gaat echt om een totaalconcept. En met die Parkstadwet voorkomen we dat mensen van buiten Parkstad die geen inkomen uit werk of een crimineel verleden hebben in deze kwetsbare wijken mogen wonen. Dus heel veel gebeurt. Er moet nog veel meer gebeuren. En als ik samen mag vatten, zijn we eigenlijk een partij die doen wat ze zeggen. En niet alleen maar van grote woorden. En we zijn er voor de normale burger. Dus ik zou iedereen adviseren, stemlijst 1, Burgerbelangen Kerkrade.